Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er een grote marihuana-plantage is opgerold. Dat gebeurde vanochtend vroeg. Dat gebeurde in Willibrordus. De politie heeft een grote plantage ontdekt en meerdere arrestaties verricht. Volgens de eerste informatie die Extra heeft ontvangen zijn de afdeling georganiseerde criminaliteit en het arrestatieteam een terrein in het gebied van Willibrordus binnengevallen. Daar troffen ze maar liefst 5 grote kassen vol marihuanaplanten aan. De plantage was behoorlijk omvangrijk en de politie heeft tijdens de actie alle planten in beslag genomen. Zoals gezegd zijn er ook enkele mensen die op het terrein woonden aangehouden. Er is nog verder niet een geschatte waarde of een hoeveelheid van de drugs, maar het gaat om een omvangrijke plantage, zo stelt de politie. Het schooljaar is weer begonnen. Ja, iedereen die kinderen heeft of familie met kinderen weet het. Het schooljaar op Curaçao is weer begonnen en dat zorgt altijd tot veel spanning. Hè? De kinderen moeten er goed uitzien, tassen moeten in orde zijn. De docenten zijn de afgelopen dagen bezig geweest om voorbereid te zijn. Dus het is altijd een mooi moment in het jaar. En de minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport, Sietrees van Heidoren, was vanochtend bij de speciale school Sir Hedwig aanwezig in het kader van dit nieuwe schooljaar, de opening. En ook dat was natuurlijk bijzonder voor de kinderen al daar. En hij had een boodschap voor iedereen die weer begint in het schooljaar. Doe je best, zorg dat we er iets moois van maken. En wees trots dat we als Curaçao weer aan een nieuw schooljaar beginnen. Dieven stelen airco's van school. Ja, dat is een bericht dat je denkt, precies op de laatste dag van de vakantie, de eerste dag voor het nieuwe schooljaar, hebben dieven een bezoek gebracht aan de openbare school Angela Jesseroen Simon in Montagne Abau. Daar stalen ze maar liefst 6 airconditioners en een waterkoeler. Naast de gestolen apparaten richten de dieven tijdens hun actie ook schade aan de school aan. Het is natuurlijk op een zeer ongelegen moment, omdat de scholen vandaag beginnen. En het zorgt voor een extra probleem voor de school en het personeel, die zich juist hadden voorbereid om de leerlingen voor de vakantie weer te ontvangen. De schoolleiding staat nu voor de uitdaging om het schooljaar te beginnen zonder 6 airconditioners, juist in een periode waarin de temperaturen heel hoog zijn. En ook de diefstal van de waterkoeler is erg vervelend voor de kinderen. Het is niet bekend wie er achter de diefstal zit, maar de politie heeft de zaak in onderzoek. De politie houdt verdacht busje aan en dat gebeurde afgelopen nacht op de Schottergatweg Zuid. Daar heeft de politie een bestelwagen staande gehouden die zich verdacht gedroeg. In de bestelwagen trof de politie een scooter aan en toen de agenten aan de 2 personen die zich in de bestelwagen bevonden vroegen waar komt die scooter vandaan, hadden ze allebei een compleet ander verhaal. De politie besloot erop de 2 mannen direct aan te houden voor verder onderzoek, omdat er wordt gedacht dat de scooter gestolen is. Vrouw gooit benzine over buurman, een ongelooflijk verhaal. Dat gebeurde eerder deze week. Vroeger kwamen er ook wel ruzies voor, maar de Extra meldt dat zo'n dergelijke situatie waarbij 2 buren kibbelen, ruzie maken, leidde uiteindelijk tot het feit dat de vrouw benzine over de man gooide en hem dreigde in de brand te steken. De man is naar de politie gegaan en uiteindelijk is de buurvrouw, een 35-jarige vrouw, geboren op Curaçao, aangehouden op verdenking van poging tot moord en bedreiging. Volgens Aqualectra zijn de problemen in oktober opgelost. Dat schrijft de Extra vandaag. Aqualectra laat weten dat volgens de huidige planning van de werkzaamheden de elektriciteitsvoorziening in oktober stabiel moet zijn. Wat we momenteel hebben is een probleem met de zogenaamde firm capacity. Dat is de vaste productiecapaciteit. De wind helpt ons op dit moment nog steeds, maar helaas weten hernieuwbare energiebronnen ons soms in de steek te laten wanneer het slecht weer is. Dat heeft Rudolf Garmers laten weten. Hij is CTO van Integrated Utility Holding IUH. En hij legde uitgebreid uit waarom in deze periode niet iedere dag voldoende capaciteit beschikbaar is om aan de vraag naar elektriciteit te voldoen. En volgens hem wordt er hard gewerkt, maar zijn er veel problemen
Onder meer met de productie van de nieuwe apparaten die achterblijft bij de verwachtingen. Volgens de rechter is het toegangsverbod voor Murray terecht. Dat blijkt uit de uitspraak van de rechter gisteren. De extra was aanwezig bij de rechtszaak die Gabriel Murray heeft aangespannen. Hij is de sectordirecteur bij het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur. En hij is naar de rechter gegaan tegen de beslissing dat hij niet naar zijn werk mag verschijnen. De rechter heeft echter bepaald dat er voldoende is gebeurd om te zorgen dat het ministerie heeft gezegd dat Murray even niet op werk mag verschijnen, maar dat even duurt tot 25 augustus. Dus volgende week zou hij weer naar het werk mogen gaan. En er is een zaak geweest op 11 augustus en nu heeft de rechter uitspraak gedaan. En daar heeft de extra vandaag een bericht over. Volgens de rechter mag het ministerie zeggen, omdat er heel veel onderzoek nodig was. En moet er ook een redelijke termijn zijn dat iedereen weer terug gaat naar zijn werk. En dat is dus later deze maand. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Quality Services está un team completo, sempre apresentar trabalhadores preparar, capacitar e motivar para ajudar a companhia de necessidade. Quality Services está encargado mês por a parte de recruitment, onboarding, planificação de roster e avaliação de apresentação de cada trabalhador. Já assim, a companhia porque dá enfocar e vai criar experiência inovável para os gastos. Se você é profissional na área de hospitality que clapa mais crescimento, mais oportunidade, mais reconhecimento, o mensagem aqui está para você. Você merece mais que somente trabalho. Você merece carreira que cresce junto com você. For de housekeeping, te com liderazgo. Nós de Quality está conectado com empregado que realmente está valorando o talento e a oportunidade aqui está real. Apoio sincero, futuro como por querer. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Bericht van gisteren, toen is een man omgekomen op de Christoffelberg. Het is een 61-jarige Curaçaoenaar die tijdens een wandeling onwel werd. Personeel van Christoffelpark haastte zich naar de man toe en startte met reanimeren. Ook werd de kustwacht ingeschakeld die een helikopter stuurde om de man op te halen. De reanimatie werd tijdens de vlucht naar de kustwachtbasis op Hato onafgebroken voortgezet, maar bij aankomst was de man overleden. Taakstraf voor statenlid Ryan Peterson, dat is op Sint Maarten. Peterson is volgens de rechter schuldig aan een vechtpartij die heeft plaatsgevonden in april 2025. Zowel Peterson als zijn broer zijn veroordeeld tot 70 uur taakstraf. Het gaat om openbare geweldpleging die voortkwam uit een confrontatie buiten een nachtclub. Dat gebeurde ook op Sint Maarten. Het kreeg veel publieke aandacht nadat videobeelden van de confrontatie online werden verspreid. En Peterson die zei dat hij niks anders deed dan bescherming zoeken en hij voelde zich bedreigd. Volgens het Openbaar Ministerie heeft hij doelbewust de confrontatie met een man gezocht nadat er eerder een verschil van mening ontstond toen hij met een vrouw praatte. En die confrontatie liep uit de hand en daarbij is ook met een pistool geslagen door Peterson. En volgens verschillende sociale media is er sprake van een duidelijke mishandeling. De rechter is uiteindelijk van mening dat hij een taakstraf verdient en die is 70 uur. Dan gaan we naar Aruba, want terwijl wij hier problemen hebben met Aqualectra, is er daar meer capaciteit en energiezekerheid. Dat zei de minister belast met energie, Arthur Douwers. En dat zei hij bij de officiële ceremonie ter gelegenheid van de afronding van de uitbreiding van de Recip 3-installatie bij Web Aruba.
Met deze uitbreiding is een belangrijke stap gezet in het versterken van de energieproductiecapaciteit van Aruba. En om u een idee te geven, dat gaat om een uitbreiding van de capaciteit van Recip van 194 MW naar 230 MW. En er is 115 miljoen Arubaanse gulden betaald voor deze uitbreiding, zodat Aruba in ieder geval kan blijven zorgen voor voldoende energie. Dan vindt er een militaire oefening plaats op Bonaire. Die is vandaag begonnen en duurt tot 27 augustus. Het gaat om de 525e Landmachtcompagnie. Die is op Curaçao gestationeerd, maar gaat in Bonaire oefenen om elkaar beter te leren kennen en samen te werken met lokale autoriteiten en hulpdiensten. De militairen oefenen op verschillende locaties op het eiland, onder meer bij de faciliteiten van scoutingsvereniging Rincon. En naast de militaire activiteiten worden ook werkzaamheden uitgevoerd voor maatschappelijke doelen. Dat is mooi. Tot slot, internationaal nieuws. We gaan naar de grens tussen Bolivia en Brazilië, want daar zijn veel zorgen over de toestroom van Braziliaanse maffia-organisaties. In relatief kleine gemeenten zijn steeds meer Braziliaanse maffialeden aanwezig en dat zorgt voor extreem gewelddadige misdrijven, zo meldt AFP, de nieuwsorganisatie. Niet zo lang geleden werd er een buitenlandse slachtoffer op het centrale plein in Bolivia, in deze grensstad, om het leven gebracht met 80 kogels. En sowieso zijn er veel zorgen binnen Bolivia over de maffia-toestroom vanuit Brazilië. Zo werden er vorig jaar, in de periode van januari tot en met september, 774 moorden gepleegd. Een jaar eerder, in dezelfde periode, was dat minder dan de helft. Het gaat dus om een gevoel van onveiligheid, toename van gewapende overvallen, ontvoeringen en andere vormen van geweld. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens.